Yo, what up? Het is je boy DJ TLP. Je kijkt naar een nieuwe uitzending van de Basement Podcast. En in deze uitzending heb ik de wereldberoemde achterneef van Jordi Bernal bij mij in de studio. Het is Chorizo. Yo mensen, dat was George Michael met Faith. En je luistert nog steeds naar The Basement Online Radio met DJ TLP. Ik ben zeer vereerd om de volgende gast in onze studio te mogen aankondigen. De man die menig vrouwenhart sneller doet kloppen. De Casanova van de Costa Brava. De non-stop hitmachine Chorizo. Gracias, gracias. Wat een prachtige intro, mina amigo. Nou, amigo, voor de mensen die nog niet kennen, wie ben je en wat doe je? Ik ben Chorizo. Ik ben de zoon van mijn ouders. Ik ben geboren en grootgetrokken in Malgratemar. En ik ben een volkszanger. Oké, maar wat is zo'n grote gevestigde naam in Spanje, nu hier in ons prachtige Maastricht? Zal ik vertellen? Ik ben eigenlijk in een eerste instantie naartoe gekomen voor de Amor. Maar dat is op niks goed gelopen. Oké. Ik ga eigenlijk meteen terug. Ja. Met de schoen vrolijk van mij. Je kent die vrolijk van mij wel, hè? Die kan ik zeker wel. Die heb ik toen besloten om toch nog maar een DJ te blijven. En de tussentijd probeer ik ook een paar lekkere nummertjes te maken. Oké. Ja, ik snap hem. Muzieknummertjes, hè? Zeker. Of de leuke hoes, muzieknummertjes, hè? Snap ik helemaal. Oké. Maar dat gaat je zeker lukken, geen twijfel over mogelijk. We kregen trouwens net nog even een vraag binnen van een trouwe luisteraar. Cyril, hij zegt, Chorizo, waarom loop je eigenlijk met dat masker rond hier? Want dat deed je in Spanje toch ook nooit? Por qué? Omdat ik incognito wil blijven. Oké. Het meisje waarvoor ik op behandeling gekomen, Patricia, Ja. dat is niet zo lekker geëindigd tussen ons twee. Oké. En zij meent dat ik intussen alweer terug ben gegaan naar mijn gat. Ja. Dat is dus niet zo. Ik zit nog steeds in mijn sleeg. Ik moet nu in mijn Alberg. Oh, oké dan. Maar dan hoop ik maar van jou dat ze niet naar deze uitzending kijkt of luistert. Nee, dat hoop ik wel, ja. Dat besef ik me nog opeens. Maar ik had begrepen dat je al flink aan het schrijven was. En kun je al een tipje van de sluier voor ons lichten van je nieuwe song? Si, dat ken ik zeker. Morgen komt mijn eerste Maastrichtstalige plaat uit. Oké. En die plaat heet zeer toepasselijk Patricia. Had ik niet verwacht. Daar moet je er aankomen, hè. Maar nou, dat belooft wel wat. Ik kan nu al niet wachten tot morgen. Om af te sluiten heb ik nog één verrassing voor je in petto. Onze vriend van de show en tevens jouw achterneef. Jordi Bernal heeft ook nog een videoboodschap voor je ingesproken. Maar voordat ik het filmpje instart, wil je Show hartelijk bedanken voor zijn tijd om naar onze studio te komen. Geen gedaan, jong. Voor dich maak ik altijd een paar minuten vrij. En voor de rest van de luisteraars, hasta luego. Dankjewel. En mensen, vergeet morgen niet om zijn nieuwste plaat Patricia te beluisteren op YouTube. Zeker doen naar volgende. Leef volk van Maastricht. Senior Kesikeno, Jordi Bernal hier. Ik wou jullie even laten weten dat mijn in Spanje wereldberoemde achterneef Chorizo besloten heeft om Malgrat te gaan verlaten om in de wijk Malmberg te gaan wonen. Koester AUB, de grootste artiest van Zuid-Europa en geniet van zijn hits. Salute.